Het is bijna Prinsjesdag. De regering ontvouwt zijn nieuwe plannen. We lezen vandaag de favoriete filosoof van premier Mark Rutte. De open samenleving in haar vijanden van Karl Popper. Het kabinet Rutte zit er nu bijna een jaar. Stevige taal, joviale premier, 130 rijden op de snelweg. De eerste regering bovendien, sinds zeer lange tijd, die door een liberale premier wordt geleid. Maar is de regering eigenlijk wel liberaal? Onze premier is groot fan van de Oostenrijks-Britse filosoof Karl Raymond Popper. En Popper stond een maatschappij voor die open staat voor nieuwe ontwikkelingen. Daarom leven de vrije democratie, de individuele ontplooiing en wederzijdse kritiek. Popper had niets met het beeld van een statische maatschappij, zoals die van het communisme. Hij gruwde van vast omlijnde ideeën voor een aardse heilstaat. Pogingen om de hemel op aarde te realiseren leiden altijd tot de hel op aarde, schreef hij. Dat zou alleen maar uitlopen op onderdrukking van mogelijke en noodzakelijke veranderingen. Tja, en voldoet het kabinet Rutte aan de open samenleving van Popper? Over allerlei onderwerpen lijkt een sluier van taboe te liggen. Aan de woningmarkt mag niets gebeuren, de hypotheekrenteaftrek is heilig en onaantastbaar. De regels op de arbeidsmarkt mogen niet hervormd worden, want dat zou afbreuk doen aan bestaande belangen. Het is nogal statisch allemaal. Een ijzeren houtgreep tussen de liberaal Rutte en de op dit punt heimelijk communist Wilders levert stilstand op. Popper schreef ook veel over tolerantie. Als we niet bereid zijn een verdraagzame samenleving te verdedigen tegen de woedende aanvallen der onverdraagzame, dan zullen de verdraagzamen vernietigd worden en verdraagzaamheid met hen. Wees niet tolerant naar intolerantie, zei hij dus. Dus ja, we pakken extremistisch gewelddadige types op, of ze nou islamitisch, christelijk, extreem links of extreem rechts zijn, daar zijn we het allemaal over eens. Maar ook op een ander niveau laat premier Rutte ook voldoende zijn stem horen als mensen onterecht over één kam worden geschoren. En hoe zit het nou eigenlijk met die knieval naar de streng christelijke SGP, een partij die nog steeds vrouwen in hun partij weigeren? Nou, laten we het zo rond Prinsjesdag wat positief houden. Ik hoop dat hij in zijn drukke bestaan zijn grote inspirator Karl Popper nog eens herleest. Over tolerantie, maar ook over het revitaliseren van de economie. Ik wens u een feestelijke Prinsjesdag en een vrijzinnige dag.